kijken heren, alles goed? Ja, zo. Mooi snel. Nou meneer. Wist je hem omhoog hè? Nee. Ja, die, maar dat was die, maar dat staat goed. Even snel met die doek. Nee, begin. Hier, dan kunnen we er weer in. Deze jaar. Oh, Piet. Piet uit een vrees, ja? Ja, goedemorgen, graag aanwezig allemaal hier op de prachtige locatie. Stevens in Boyle. En welkom bij Sportvereniging Friese Paard. Vandaag kunnen we hier Veulens, één rubriek, geen Veulens, twee rubrieken, meer Veulens. Ik sta vandaag samen in de baan met mijn collega's Marissa Visser, Johanna Slootjes en mevrouw Susanna Laarhoven van de Groep van Rijn. Veel plezier voor de fouten en eigenaar, nog veel succes vandaag. We hebben nu in de baan categorie nummer 81. In een hengstje met iets lang hoofd. Hoofd-hoofdverbinding niet aan de zware kant. Achter iets stijl groot bovenin voldoende. Vrouw daarentegen. Ja. Zo in het midden, dan je wonnen uiteindelijk ook wel in mij. Oh, dat is mooi. Dat is allemaal. Ja. Een keer hoor je wel op de ijs, maar ja, mooi hè. Oh, sorry. We hebben juist een hoorzwijntje.
fietsjes, reservewielhoes en wat je maar niet kunt bedenken. Hij opereert vanuit Nederland, maar exporteert de hele wereld over zo'n beetje. En dat zijn de medewerkers van Vrieling vaak te vinden op allerlei beurzen die te maken hebben met het Friese paard. Maar paardenliefhebbers altijd wel iets van hun gading kunnen vinden. Vrieling is ja. Ik heb hem van de week niet gezien. Dat je eruit opgehaald en dan niet gelijk.
Jonge Henk, Jong Peul, een heel mooi hoofdje, veel opzet, mooie lange hals, licht hoofdhalsverbinding, schouder ligt er mooi in, mooi vorm. Voldoende sterk in de bovenlijn, waar het ook viel als correctie herkomen in draf. Vertoont de peul veel vorm, veel afdruk, met een mooi zweefmoment, veel balans en start. Dit peul krijgt vaak ook een eerste premie. En in baard 2 hebben we inmiddels in de ring nummer 109, Lauka van de Grubstal. Jebbe, gefokt door Louise Hoppen, Ralf Wijmalen, in eigendom van Willem Blokhuis uit Ederveen. Rubriek 6 voor de 3-jarigen, dat is van de Veerstallenbouw uit Bovenhaar. Jarenlange ervaring in het ontwerpen van innovatieve stalsystemen, waarbij gebruik gemaakt wordt voor de veiligheid en comfort. En ze luisteren altijd naar hun klanten die centraal staan in het ontwerp van de stallen die ze willen hebben. De smederij leveren ze van smeedwerk voor exterieurs en interieurs van gebouwen in heel Nederland. Van trappen, puien, daklichten, serres en hekken tot complete winkelinterieurs. Ook leveren ze smeedwerk voor exterieurs en interieurs van gebouwen. Kortom, een heel veelzijdige en allround stallenbouwer.
Goedemorgen, hier de uitslag van de jury van de baan van de driejarigen. Van harte welkom op deze keuring. Voor ons staat nummer 110, een merrie met veel jeugduitstraling die iets edeler in zijn hoofd mag zijn. Merrie mist ook iets nek, drukt iets de onderhals eruit. Is een merrie met een voldoende bovenlijn die toch iets minder hellend in het kruis mag zijn. Het beenwerk is fijn en droog. In de stap is de merrie erg kort en gespannen. Mist zo nu en dan ook de takt iets in de stap. In de draf maakt hij voldoende ruimte, maar ook in deze beweging zien we dat hij toch iets in een iets te hoog tempo loopt. Ook iets op de voorhand loopt. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. In ring 2 zijn we nog bezig met de rubriek 6a. En hier wordt gekeurd door de volgende juryleden. Als voorzitter hebben we hier mevrouw Terpstra van de Meer uit E. Aanwezig is ook Popke van der Meulen als linia-schoorder, neem ik aan. En verder hebben we ook, en daar zijn we dan blij mee, dat we weer nieuwe juryleden krijgen. Een aspirant jurylid, mevrouw Holleman uit Geest. En namens de koepel, die loopt hier stage vandaag, hebben we mevrouw Nachtegaal-Valkering uit Egmond aan de Hoef. En inmiddels wordt het laatste paard gekeurd in de rubriek 6a.
We verzoeken de paarden van rubriek 6b, de nummers 112 tot en met 118 om zich klaar te maken. De uitslag gaat over een 83 met de veulen met een voldoende sprekend hoofd, mooi lange hals, hoog handvereniging is licht. Het is een heel goed ontwikkelde veulen, de bovenlijn knoop S. Links die sterker molen, kruis is voldoende van mijn prestatie helpen. In stap maakt hij veel ruimte, heeft een mooie actieve stap, in draad maakt de veulen zich mooi, maar zou iets gesloten mogen dragen, de veul krijgt daar weer training. Schrijf jij het op, Sjaan? Ja, er zijn alle paarden gekeurd in deze rubriek 6a. En dan hebben we de voorlopige kwaliteitsvolgorde. Krijgen we als eerste de nummer 107, Daarna 106, 105, 111 en 109.
deelnemers voor rubriek 6b. We willen nu graag hier naar de vooropstelling. Uitslag van de eerste groep driejarigen hier gekeurd. Op de 5e plek hebben we geplaatst nummer 109. Hele grootramige merrie die veel front heeft, die iets vroegrijp aandoet. Ook iets lichter in de hoofd-halsaansluiting kan zijn. Is wel ontzettend sterk in de bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou meer kwaliteit mogen tonen. Is ook iets stijlgecoat in het voorbeen. In de stap is hij voldoende ruim, maar zou iets actiever mogen doorstappen. In de draf laat hij voldoende ruimte zien, maar is heel erg traag in het achterbeen. Moet het achterbeen toch ook actiever onder de massa zetten. Vandaag krijgt deze merrie een 3e premie. En dat is mede ook door de cijfers gehaald in de ABFP met een 7 op de stap en een 7 op de draf. Gaan we daar nou doorheen tetteren of niet? Gaan we vervolgens hier verder met de nummer 4 geplaatste. merrie met voldoende rassen die iets driedelig aandoet en zijn bouw ook iets neerwaarts is gebouwd. Merrie met een lichte hoofd-halsaansluiting, voldoende lengte in de hals. Zou in de rug iets sterker mogen zijn, het wel voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk zou meer kwaliteit mogen uitstralen, is ook iets gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende ruimte zien. De draf is ook voldoende ruim, maar is erg duwend in het achterbeen en mist ook daarbij het ruggebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Krijgen we op de 3e plek nummer 105, een grootramige, langgelijnde merrie die iets jeugdiger van bouw kan zijn. Wel met veel front, ook een goede bovenlijn. Merrie is erg strak op de lenden, is iets hellend in het kruis.
Het beenwerk is van goede kwaliteit met royale hoeven. Merrie is wel iets sabelbenig in het achterbeen. Merrie laat een ruime en taktmatige stap zien. Maar zou in draf toch meer kracht en ruggebruik mogen tonen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we op de 2e plek 106. Merrie met voldoende ras die iets driedelig is in zijn bouw. Ook iets lichter kan in zijn hoofd-halsaansluiting. Zou ook iets meer edelheid in het hoofd kunnen tonen. Merrie heeft een hele arme bespierde bovenlijn. Zou ook in de lendenaansluiting iets sterker kunnen. Ook het kruis is erg hellend. Merrie heeft voldoende hoeven, heel erg droog en hard beenwerk. In de stap laat hij voldoende lengte zien. En in de draf is hij erg neerwaarts en mist daarin de buiging. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan op kop geplaatst nummer 107, een langgelijnde merrie met een voldoende jeugduitstraling. Het is een evenredige gebouwde merrie met veel front, ook een goede bovenlijn. Merrie met een hele royale lange schouder en voldoende lengte in het kruis. Beenwerk is droog, hoeven zouden iets royaler mogen. Merrie met een ruime en taktmatige stap. Ook een merrie die heel veel ruimte in de draf laat zien met een goed achterbeengebruik, maar nog wel iets opwaartser mag lopen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Eigenaren gefeliciteerd. Ja, dat was het resultaat van de rubriek 6a. 6 paarden zijn er gekeurd. Nummer 110 is opgenomen in het stamboek. En vervolgens de 4 met een 3e premie en 1 ster, nummer 107 met een 2e premie. En dan willen we de paarden voor de groep 6b nu naar de vooropstelling. The result of category number 6A, number 105 is accepted in the startbook with a 3rd premium. Number 106 is accepted in the startbook with a 3rd premium. Number 107 is accepted in the startbook and declared star with a 2nd premium. Number 108 was absent. Number 109 is accepted in the startbook with a 3rd premium. Number 110 is accepted in the startbook without a premium. And number 111 is accepted in the startbook with a 3rd premium. Ja, dan willen we graag verder met 6b. Dat zijn de paarden nummers 112 tot en met 118. En in deze rubriek blijft aanwezig paard nummer 116.
hem staan, hè? En bij de Hengstvolens hebben we intussen 2 eerste premies voor de nummer 79 en nummer 85. Nummer 79 is Topper van de ARE Bohoeven. En deze is eigendom van R. Arends uit Builen. En nummer 85, Chesto van de Meikade. En die is een eigendom van Willem Lokhorst uit Ederveen.
Veulebaan wachten we op nummer 84. Kom alsjeblieft naar de baan toe, nummer 84. Hij mag even terug. Even nou. Get hurt. Tjalling heeft een meetbriefje.
In rubriek 6b hebben we nu in de ring nummer 114 Lotte G. De vader is Johannes, de moedersvader is Dries. Deze merk is in eigendom van D.J. de Vries uit Steggera. En als hij net zoveel succes heeft van gisteren, dan hebben we hier ook een hele mooie kandidaat op.
Gelder van het Hoogland nummer 115. Een ijzer Claire Andries. En dat is Mrs. Veronica Bidai uit Chelford. Waar rennen ze wel?
6B zijn we bezig met de keuring van nummer 117, Jenna Wietske van de Polen. Een team in Maurits. Fokkereigenaar mevrouw Annema Hoekstra uit Horsterzwaard. Ja, en in baan 1 zijn we inmiddels toe aan de Merrieveulens. Er is geen aanvoer meer. Als uw Merrieveulen klaar is, komt u alsjeblieft naar baan 1. En dan hebben we inmiddels het laatste paard van groep 6B in de baan, Jildo van het Meulenpad. Een bikkelkerig Jalt. Fokkerij, eigenaar is Piet Sipma uit Rotterdam. Is gefokt door Jansen uit Vogelwaarde.
laatste paard in de rubriek 6b is nu gekeurd. Ik wil graag de paarden van de rubriek 6c, de nummers 119 tot met 125 naar de vooropstelling. Uitslag nummer 118. Paard wat de jeugduitstraling iets mist, maar in zijn bouw voldoende lang gelijkgelijndheid heeft. Is ook iets onedel in het hoofd, heeft wel voldoende lengte in de hals. Paard met een goede gesloten bovenlijn. Heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk, zou iets royaler in de hoeven mogen zijn. In de draf laat hij voldoende ruimte zien, ook voldoende buiging in het achterbeen. Mist daarbij nog iets de kracht en het ruggebruik. Maar in de stap is deze merrie erg kort, moet ook meer tact tonen in de stap, is in de voorbeenafloop toontredend. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Worden 112, 117, 117, 114, 115, 113.
Dan hierbij de uitslag van de tweede groep driejarigen. Ja, we gaan eerst nummer 113 nog even toelichten. Die staat op dit moment buiten de ring. Die hadden we nog even mee laten stappen om te kijken of zijn stap ook verbeterde als hij langer stapt en ontspannender was. Maar dat is helaas niet het geval. Dus ik ga hem wel even kort bespreken. 113 is een paard met voldoende ras, ook voldoende jeugduitstraling. Die een mooie lichte hoofd-halsaansluiting heeft. Ook een voldoende lange hals met een goede schouder. Is voldoende in de bovenlijn. Zou op de lenden iets geslotener mogen zijn. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de draf heeft hij voldoende ruimte. Ook voldoende buiging in het achterbeen. Maar mist daarbij iets de kracht. En loopt erg op de voorhand. En in de stap is hij op dit moment heel erg kort en mist hij de tact. Dus vandaar dat hij vandaag opgenomen wordt in het stamboek zonder premie. Dan gaan we nu over naar nummer 115. Een merrie die heel jeugdig aandoet, die in de bouw toch ook wat de bespiering en de geslotenheid mist, met name op de rug en de lendenen. Is wel een merrie met een goede schouderligging, ook voldoende lengte in de hals. Het beenwerk is heel hard en droog, van hele goede kwaliteit, heeft ook royale hoeven. Dit is een merrie die zich in de beweging wel heel erg weer opwaardeert, heeft een heel erg ruime stap, maar mist daarbij nog iets de kracht. Is een merrie die heel makkelijk draaft met een goede buiging in het achterbeen. Ook het voorbeen heel erg ruim wegzet. En mede vanwege deze goede draf wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 114, een merrie die iets vroegrijp en ook iets driedelig aandoet. Merrie zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn, heeft verder voldoende rasuitstraling, zou iets edeler in het hoofd kunnen, maar heeft een hele lange hals. Ook een voldoende in de bovenlijn, zou misschien in de rug iets gesloten kunnen zijn. Ook zien we het kruis graag iets minder hellend. Merrie heeft heel fijn en droog beenwerk, heeft ook hele royale hoeven. In de stappen laat hij voldoende ruimte zien, maar moet zo nu en dan toch iets meer tact tonen. In draf maakt hij voldoende ruimte, heeft ook voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets meer ruggebruik mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan als tweede geplaatst in deze rubriek een merrie met heel veel rasuitstraling, heel edel hoofd, heel veel lengte in de hals, heeft een mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Heeft veel lengte in het voorbeen, ook een merrie met een goede bovenlijn. Merrie is wel iets hellend in het kruis. Merrie heeft hele fijn beenwerk, zou iets royaler in de hoeven mogen zijn. In de stap laat hij voldoende ruimte zien, maar zou iets krachtiger mogen doorstappen. Is ook iets toontredend in zijn bewegingsafloop voor. In draf laat hij voldoende ruimte zien, ook voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets rustiger in het tempo mogen zijn, ook iets meer ruggebruik mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Mede vanwege ras en bouw. En op kop geplaatst nummer 112. Een langgelijnde merrie met heel veel front, ook veel lengte in de hals met een royale schouder. Is gesloten in de bovenlijn,
Ook bij deze merrie zien we iets hellend kruis. Het beenwerk is droog, heeft hele royale hoeven. Merrie laat een ruime en actieve stap zien met veel lichaamsgebruik. In draf draaft deze merrie opwaarts met een goed achterbeengebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Eigenaar, gefeliciteerd. The result of category number 6B. Number 112 is accepted in the startbook and declared star with a first premium. 113 is accepted in the startbook. 114 is accepted in the startbook with a third premium. 115 is accepted in the startbook with a third premium. 117 is accepted in the startbook and declared star with a second premium. And 118 is accepted in the startbook. En dan willen in baan 2 graag verder met rubriek 6C. De nummers 119 tot en met 125.
zijn we weer terug. Een mededeling voor de eigenaar van de Hengstvolens. We willen graag 2 Hengstvolens terug vanmiddag. Dat is de nummer 79. Dat is Stopper van de Arebehoeve en nummer 85. Dat is nummer 79 en nummer 85 graag terug vanmiddag. En bij de Merrieveulens hebben we intussen ook 1 eerste premie. Dat is nummer 93, Vera van het Spoekeland. Fokker-eigenaar de heer C. Slot uit Noordwolde. Dat is een Waander keer Jesse. Uitslag van Keulen voor 89. Keulen Groen Springhoofd Neerwaartsgebouw. De Roemerruimte in de hal. De licht in de hal brengen. De hoed voetgroepen in laten brengen. Bovenlijn maken stijgen. Kruis is de groenverlenging. In de stad is het glas. Groenderlijn.
Ja, dames en heren, dan net als alle andere jaren hebben we ook dit jaar weer een loterij. En in deze loterij hebben we ook weer hele aantrekkelijke prijzen. Zoals daar is de eerste prijs, een gratis dekking bij stal Visser en Veuring. De beide hengsten die daar op stal staan, die zult u vanmiddag kunnen bewonderen. De tweede prijs is een gratis halve dekking bij Hens Woude. Van Ulbe 506 of Nane 492. Wie kent deze hengsten niet? De derde prijs, 3 weken gratis kleurmaken, keurig klaarmaken bij stal De Mersken. We maken al vele jaren Friese paarden klaar en hebben daar ook de nodige successen al mee behaald. De vierde prijs is 50 kilogram Dommels watermolenpaardenbrok door Hedder Agro uit Wijewoude. Dit is de enige dealer die dit spul verkoopt in Friesland. En dan hebben we nog een prijs, de vijfde prijs. Dat is een gratis behandeling bij boventherapeute Janna Kroes. Heeft u paardlast? Ga eens naar Janna toe en zij kan u vaak helpen met de nodige ingrepen die zij daarvoor specifiek in haar accessoires heeft.
uitslag van nummer 121. Een hele jeugdige merrie die evenredig gebouwd is. Voldoende verticaal in de hals. Wel iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Merrie met een goede bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is hard en droog. In draf mist deze merrie de kracht en het lichaamsgebruik nog. En in de stap moet hij toch taktmatiger stappen. Is erg kort in de stap. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. En de rubriek 6C hebben we nu in de ring nummer 122, Josephine B. Julius Geronne, fokkereigenaar J. Boek uit Bovengaard.
En dan komt nu in de ring nummer 123, Creëse dame. De Marcus Kediemer, gefokt door S. Hoekstra drooggaan in eigendom bij Rolf Martens in Uffelte. Bega, strong, gedreven, maar iets mooier gevangen
En dan hebben we nu in de ring de nummer 124, Karinette Vrouwtje en Etteke Jacob. Gevolgd in eigendom van Gertja van der Linden uit Terwispel.
Dan hebben we de laatste van deze groep in de ring, dus nummer 125, Janna W. Dus een nane uit een Driesmerrie. Fokkereigenaar Toon en Afke Wever uit Lange Zwaard.
uitslag van nummer 125. Een evenredig gebouwde jeugdige merrie die voldoende rasuitstraling heeft. Heeft een lichte hoofd-halsaansluiting. Ook een lange hals. Is voldoende gesloten in de bovenlijn. Zou iets meer lengte in het kruisen kunnen tonen. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. Is wel correct gesteld in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende ruimte en tact zien. In de draf mist hij helaas op dit moment regelmatig toch de tact en ook de kracht. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Hier komen we op de sterren. Ja, dan krijgen we rubriek 6 terug in voorlopige kwaliteitsvolgorde. De nummers 123, 119, 120, 122 en 124. En de deelnemers aan de rubriek 6D nu graag naar de vooropstellingen. Nummer 124 hier wel komen en opstellen. Dan volgt hierbij de uitslag van de derde rubriek driejarige merries voor opname. Als 50 geplaatst in deze groep is nummer 124. Een
Hele grootramige merrie die wel iets het luxe draadje mist. Ook iets vroeg rijp is. Wel een merrie met veel front, ook veel lengte in de hals. Is in de bovenlijn sterk. Heeft een hellend kruis. Zou ook iets meer lengte in het kruis kunnen tonen. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Het is wel iets week gekoot in het voorbeen. De stap is voldoende ruim, maar zou krachtiger en actiever door mogen stappen. In de draf heeft hij voldoende oprichting, ook voldoende achterbeengebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 122, een grootramige merrie die iets opwaartser gebouwd kan zijn. Een merrie met voldoende ras, ook zou iets edeler in het hoofd mogen, maar heeft wel heel veel lengte in de hals. Een merrie met een hele goede schouderligging, is voldoende in de bovenlijn, is erg hoog en hellend in het kruis. Het voorbeen is van voldoende kwaliteit, is maar iets sabelbenig in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende ruimte en tact zien. In draf mist deze merrie de oprichting. Zou ook iets directer in het achterbeen onder mogen treden en iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan als 3e geplaatste nummer 120, een hele grootramige, langgelijnde merrie die voldoende rasuitstraling heeft. Een merrie met heel veel behang, ook een merrie met een goede voorbeenlengte, een lang schouder. Is goed gesloten in de bovenlijn, zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is hard en droog, heeft ook hele royale hoeven, is lang gekoot. De draf laat hij een hele goede draf zien, ook opwaarts met een goed achterbeengebruik. Staat erbij ook het voorbeen heel ruim weg. In de stap daarentegen is hij nu heel erg kort. Moet meer doortreden, ook meer buiging in het achterbeen laten zien. Zet in stap nog wel het voorbeen ruim weg. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Voor een 1e premie zou deze merrie toch in stap resoluter mogen doorstappen. Dan als 2e geplaatste nummer 119, ook een langgelijnde merrie die iets vroegrijp aandoet, terwijl voldoende ras heeft, ook veel lengte in de schouder. Zou in de bovenlijn iets gesloten mogen zijn, met name ook op lendenen. Merrie met voldoende kwaliteit in het achterbeen, royale hoeven, is ook iets sabelbenig in het achterbeen. Deze merrie laat een hele goede stap zien, is ruim, met voldoende buiging in het achterbeen, is in zijn bewegingsafloop voor iets toontredend. Merrie met een goed zweefmoment, ook voldoende souplesse en een goed achterbeengebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Voor een hogere premiering zou hij meer kwaliteit in het beenwerk mogen tonen. Dan op kop geplaatst nummer 123, Creëerse dame. Hele grootramige, jeugdige en luxe merrie. Met veel lengte in het voorbeen, ook heel veel lengte in de hals. Is voldoende in de bovenlijn, zou in het ruggedeelte wel iets aangeslotener kunnen. Merrie beschikt over heel fijn en heel erg droog beenwerk. Ook royale hoeven, is lang gekoot. In de stap laat hij voldoende ruimte zien, ook voldoende activiteit. Merrie heeft een hele goede opwaartse draf met veel zweefmoment. Kan schakelen en zet het voorbeen heel ruim weg. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 1e premie. Eigenaar gefeliciteerd. Dat was de uitslag van rubriek 6C. Er zijn 7 merries gekeurd, 2 stamboek, 2 met een 3e premie, 2
ster met de tweede premie en 1 ster met de The eerste result premie. of the category number 6C. Van Roelof Martens uit Uppelte. Number 119 is accepted in the stud book and declared star with a second premium. Number 120 is declared star with a second premium. Number 121 is accepted in the stud book without a premium. Number 122 is accepted in the stud book with a third premium. Number 123 is accepted in the stud book, declared star with a first premium. Number 124 is accepted in the stud book with a third premium. And number 125 is accepted in the stud book. Nummer 123.
keer een rekening mogen hebben. De loodlijn houdt op het sterkte mogen, kruisers voldoende terrein constructie hebben. In de stad is er wat kracht en iets gegaan. In de rest zou ik meer handen mogen brengen, zodat veel blijven in grondgebied de toevoeging gebruikt. Dit keulen kunnen helaas niet primair vanwege stekelhaarheid aan het voorhoofd. De uitslag voor nummer 126. Een voldoende lang gelijnd paard met veel front, ook veel lengte in de hals. Zou in zijn bouw wel iets opwaartser gebouwd mogen zijn. De bovenlijn is voldoende gesloten, is sterk op de lenden, heeft een voldoende lengte in het kruis. In het beenwerk zouden we graag iets meer kwaliteit willen zien. In de stap mist het paard op dit moment de tact en de regelmaat. In de draf draaft het paard erg op de voorhand, moet het achterbeen sneller onder de massa plaatsen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. En hebben we hier bij de Merrievullers intussen nog een paar eerste premies. Dat is nummer 104. Tilda van de Paardenweide. Een Ime keer Heitse van Jan Benning uit Durp. En nummer 91, Trix B. Een IJzerkinane van Toon en Afgewever uit Lange Zwaar.
een beetje goed. In stap is het voldoende vast en ruim. De draad maakt een verhouding. De neuswevingen maakt de ruimte op de peren dicht overgelegd maken. Eerste tweede. Sorry, dan wordt dat naar trainen, maar echt naar één dag niet. De volgende. Ja, nummer 129. Komt eraan.
In rubriek 6D zijn we inmiddels aangekomen bij nummer 129, Jenna P. van der Mietwij. En Epke Kierke van Erna Veenstra uit Surhuizen.
Ja, en dan wil ik toch nog even een paar sponsoren bij u onder de aandacht brengen. De algemene Fokdagkampioen wordt vandaag gesponsord door Makelaardij de Linde. De Linde is opgericht in 1982 en sinds 1 april 2010 is de Linde Makelaars een onafhankelijk makelaarskantoor. Een professioneel makelaarskantoor vertrouwt met alle facetten van de vastgoedwereld. U kunt van alle gebouwen bij hun terecht. Per 1 januari 2020 heeft Annemieke Elzega als makelaar de Linde Makelaars voortgezet. Als makelaar zijn ze dagelijks betrokken bij belangrijke beslissingen. En door hun ervaringen weten ze hoe belangrijk hun mening en ons advies kan zijn. Bij aan- en verkoop en verhuur en taxatie van onroerende zaken kunt u van hun expertise profiteren. Die mag terug. Nou, dat was nog even spannend. Lekker beest. Niet keer in, hè? En bij de merrievullers zijn ze intussen ook klaar. En dan kan ik doorgeven welke twee wij vanmiddag terug verwachten. Dat is de nummer 93 en 104. ...104, dat is Tilda van de Paardenweide van Jan Benning uit Darp. En 93, Vera van het Spoekeland van de heer Slot uit Noordwolde. En u hebt op dit terrein allemaal mooie bewijzen gezien. Deze zijn gesponsord door de gebroeders De Jong uit Heerenveen. Verder was sponsors Robben Metaal Recycling uit Wolvega. En natuurlijk niet te vergeten de dierenkliniek Wolvega, die altijd bij ons tegenover het Fokdagterrein stond.
Het is wat moeilijker te beoordelen op dit moment. Daar hebben we nog even laten opstellen. Een merrie met voldoende ras, ook met voldoende jeugduitstraling. Die iets opwaartser gebouwd mag zijn. Heeft een voldoende bovenlijn. Het beenwerk is voldoende droog. Heeft royale hoeven. In de draf draaft hij voldoende, heeft voldoende ruimte, maar draaft erg op de voorhand. Zou ook het achterbeen iets krachtiger onder de massa mogen zetten. In de stap mist hij op dit moment de tact en de regelmaat. Vanwege zijn goede bouw en correcte beenwerk gaan we deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie.
Inmiddels is het laatste paard gekeurd in rubriek 6D. De paarden voor rubriek 6C graag naar de vooropstelling. De uitslag van nummer 144. Een merrie met voldoende rasuitstraling, die wel iets edeler in het hoofd kan, ook iets meer behang kan hebben. Wel een merrie met veel front, ook een goede schouder. Is voldoende in de bovenlijn, zou in de lenden iets aangeslotener kunnen zijn. Heeft voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en van goede kwaliteit. Is iets hol in het voorbeen. Merrie heeft hele royale hoeven. In de stap laat hij voldoende ruimte en activiteit zien. Is ook correct voor in zijn bewegingsafloop. Helaas mist deze merrie op dit moment in de draf toch de tact en de kracht. We gaan deze merrie vandaag opnemen in het stamboek zonder premie. Drie merries terug in de rubriek 6D in de volgorde 127, 129, 130. Ik rij hem hier mooi bij, ja? De uitslag van rubriek 6D. Als derde geplaatst nummer 130. Een voldoende langgelijnde merrie, ook met voldoende jeugd. Die iets rijker in de rasuitstraling kan, ook meer iets edeler in het hoofd. Heeft wel een lichte hoofd-halsverbinding. Heeft voldoende lengte in de hals, maar heeft een erg horizontale hals. De bovenlijn is voldoende. We zouden het kruis liever iets minder hellend zien. De merrie heeft heel fijn beenwerk, wat voldoende droog is. Heeft hele royale hoeven. Deze merrie waardeert zich in draf heel erg op. In de draf laat hij een opwaartse draf zien met veel kracht vanuit het achterbeen. Met een heel ruim wegzettend voorbeen. Helaas komt deze merrie in de stap toch iets te kort. Merrie stapt heel kort, heel voorzichtig, mist daarbij ook de tact. Deze merrie gaan we opnemen in het stamboek met een derde premie. Als tweede geplaatst nummer 129, een hele evenredige gebouwde merrie die een luxe rasuitstraling heeft. Ook een hele jeugdige merrie met een goede bovenlijn, een horizontale romprichting. Heeft erg veel kwaliteit in het beenwerk.
In draf laat hij voldoende ruimte zien, ook voldoende buiging, maar zou iets meer opwaarts kunnen lopen, ook iets meer ruggebruik tonen. Maddie heeft wel een hele goede, ruime en resolute stap. En mede vanwege deze goede stap gaan we haar vandaag opnemen in het stamboek en ster verklaren met een tweede premie. En op kop geplaatst nummer 127, een hele grootramige, langgerijnde merrie met heel veel ras, veel front, ook veel behang. Zou iets meer lengte in de nek mogen tonen. Heeft een hele lange schouder, ook een sterke en goede bovenlijn. Met een voldoende lengte in het kruis die wel iets hellend is. Het beenwerk is heel fijn, van voldoende kwaliteit, verder ook correct gesteld. Maddie stapt ruim en actief. Maddie laat een hele goede opwaartse draf zien met een goed achterbeengebruik. Heeft heel weinig tempo nodig om tot dragen te komen. Deze Maddie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Ondanks dat er maar 3 merries terugkwamen in deze rubriek, toch veel kwaliteit. Nummer 130 een derde premie, 129 een tweede premie en 127 een eerste premie. En die zien we vanmiddag terug in de kampioensverring. En 127 is Jenneke van The result of category number 6D. 126 is accepted in the startbook without a premium. 127 is accepted in the startbook and declared star with a first premium. 128 is accepted in the startbook. Oh no, 128 is absent. 129 is accepted in the startbook and declared star with a second premium. 130 is accepted in the startbook with a third premium. 143 is accepted in the startbook without a premium, and 144 is also accepted in the startbook without a premium. Oh, zo, ja. Zuurstof. Berenburger, man.
laatste groep 3-jarigen door de ring. Dat zijn nummers 132 tot 137 en afwezig blijft 132. Maar we oors omzetten. En dan krijgen we als eerste deze ring nummer 133. Jolise Bitter van Friesburg. En Ulberon Kent Albert. Fokkeneigenaar LCK en Roos uit Nijlpaden.
doorlopen.
nu de laatste driejarige in de ring. 137, Jitske van der Mietwijk. En Alwin Ketijen van RHV Struitserhuizen. Blij dat ik wil lopen. Dan moet ik zo de kamerkeuring hebben. Ja. Want hij mag in de kameroefening. Ja. Ja, top hè. Nou, mooi dag, ik vind het fijn. Zie je straks. Dat bedoel ik. Zie je zo hè. Jo, nee. Wij navigeren naar de beste. Zo? Wij navigeren naar de minste. Dat is volgens mij de man die komt. En dat wordt ja, nee, ja, dat weet ik niet. Er zijn foto's bij, ja. Misschien even een jeertje van het kortje nog. En, maar als er foto's bij zijn, dan moet je net helemaal weer goed zijn. Bij die meeste vliegen op de eerste dag. En toen had ze een dromhelle, had ze stilzetten, een beetje stappen, quali, wat ik het al hier. En dan ging ze heel voorzichtig in te tussen, want dan zie je dat ik en dan moet je daar direct weg af. En dat is, nou ja, ik zou zet hem dan weer wat langer even. Want dat is niet in sluit. En altijd elke keer dat rondkomt, dan is dat toch niet, dat dan leeft hij dus eigenlijk wat ik denk, dat is de sleutel. Maar het zijn wat 50% gewoon dat goed is, 50% dat het echt een probleem is. Nou ja, we zitten in de handel, maar dat is een zaak. En dat is, maar dat het er. Ja joh, maar soms dan krijg je een keer wat hè. Ja, dat hier een bol, hij wie wil, hier een pittig onpakt die keer maar dan gaat dat er terug komt. Ja, die ik weet dit en hoor ik weet dat. Dat is toch wat. Maar het is ook wel wat ik zo zitten en wat doen, snap ik dat zit hè. Wat kan met die Petrus maar aan? Gewoon met die Ja? Dank je. Direct? Lopen zit.
Ja, en dan komen we weer in de vijftal met iets binnen in de volgorde 133, 134, 137, 135 en 136. Straks naar de grondbos nog maar vragen dat het publiek daar, het publiek loopt weg, die bankjes moeten er ook uit, hè? Maar dat ga je wel even rondblazen. De uitslag van de laatste groep driejarigen. Als vijfde geplaatste in deze rubriek is nummer 136, een voldoende langgelijnde merrie die iets meer jeugduitstraling zou kunnen hebben, die ook iets opwaartser kan in zijn bouw, wel met een hele mooi front, een mooie hals, is voldoende in de bovenluin, zou op de rug iets geslotener kunnen zijn. Het kruis zouden we het liefst iets minder hellend zien. Het beenwerk zou ook iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. Heeft wel een hele goede royale hoeven, is iets sabelbenig in het achterbeen. Merrie stapte voldoende ruim, ook met voldoende tact, maar zou iets actiever door mogen treden. Is in de voorbeenafloop ook iets toontredend. De merrie mist in draf de oprichting, heeft ook, loopt in een heel hoog tempo en heeft weinig balans in de draf.
Deze merrie gaan we vandaag opnemen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 135, een merrie die iets lang gelijnder mag zijn, wel met voldoende rastype. Mist iets nek, is ook iets neerwaarts gebouwd, zou wat meer lengte ook in het voorbeen mogen hebben. De schouder ligt er iets stijl in, heeft wel voldoende in de bovenlijn. Heeft heel fijn en droog beenwerk, is zou iets royalere hoeven mogen hebben, is ook iets hol in het voorbeen. In de draf is hij voldoende ruim, maar zou iets actiever mogen doorstappen. In de draf laat hij veel ruimte zien, maar blijft daarbij erg op de voorhand lopen. Heeft wel goede buiging in het achterbeen, maar zou iets meer balans mogen tonen ook in de draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan op de derde plek nummer 137, een merrie met heel veel rasuitstraling. Een edelhoofd, heel veel behang, ook veel lengte in de hals. Een merrie die ook evenredig gebouwd heeft met een goede schouderligging. Voldoende in de bovenlijn en lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Hoeven zouden we graag iets royaler willen zien. In de stap heeft hij voldoende ruimte, maar zou iets meer ruggebruik mogen tonen. De draf is erg op de voorhand, hij houdt daarbij de rug heel erg vast, moet meer oprichting tonen en ook meer doortreden in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Voor een hogere primering moet met name de draf krachtiger zijn. Dan als tweede geplaatst nummer 134, een hele langgelijnde merrie die iets een jeugdiger uitstraling kan hebben. Wel een merrie met een hele massaal front, een goede schouder, ook een goede bovenlijn. Merrie zou wel meer lengte in het kruis mogen tonen. Heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk, is lang gekoot, iets sabelbenig in het achterbeen. Merrie laat een hele ruime stap zien, zou iets actiever en iets directer mogen stappen. In draf heeft deze merrie zich goed gepresenteerd, heeft een goed achterbeengebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. En op kop geplaatst in de rubriek is nummer 133, een merrie met heel veel rasuitstraling, ook heel veel jeugd. Is edel in het hoofd, heeft een lichte hoofd-halsaansluiting met vele lengte in de hals, een goede schouderligging. Is voldoende in de bovenlijn, heeft ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en droog, is ook lang gekoot en correct gesteld in het achterbeen. In de stap is hij voldoende taktmatig, maar zouden we wel iets meer ruimte in de pas willen zien. Deze merrie waardeert zich in draf heel erg op. Heeft een hele opwaartse draf met veel zweefmoment, met een goed achterbeengebruik. Kan daarbij ook goed schakelen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterfverklaard met een eerste premie. Eigenaar, gefeliciteerd. Ja, dat was rubriek 6e. 3 maal een derde premie, een tweede premie voor... The result of category number 6E, 133, declared star with a first premium, 134 declared star with a second premium, number 135 is accepted in the stud book with a third premium, 136 is accepted in the stud book with a third premium, and 137 is also accepted in the stud book with a third premium.
baan 2. Kroonmerries baan 2. Ja, en dan de rubriek waar eigenlijk de kwaliteit vanaf moet stralen. Dat gaan we zo zien of het allemaal gebeurt. Als eerste hebben we binnen de Kroonmerrie 138 Bietske van Hendriksheim van Akkerman uit Rotstraulen. En dat is een Bartele keer Adel.
snelheidshoogte door de baan. Ja, en die zien we straks weer even terug. En dan komt nu in de rekening nummer 140. Yveske van der Glij. Een Beertke Tjalke van de familie Braam uit Voors. Ja, intussen wil ik even een mededeling doen voor degenen die meedoen aan dit middagprogramma. We hadden eigenlijk al lang klaar moeten zijn, maar het loopt allemaal meer dan een uur uit. Dus, en we moeten straks toch de baan ombouwen, dus we moeten even pauze nemen. Dus dat zal rond 1:30, 1:45 zijn, dat we weer verder kunnen. Dus degenen die aan het middagprogramma meedoen, met name degenen die de 4 hengsten voor gaan brengen, denk er even op dat het toch wat later gaat worden. Dus nog niet al te snel de hengsten klaarmaken, maar dat doen we even kalm aan.
En dan hebben we nu in de ring 139, Wiese Dame van de Biksen, een Pier K. Jelke, fokker-eigenaar, de heer R.E. Wijnstra uit Dadelen. En dan hebben we nu in de ring nummer 142, Jersey C, een Hesselkibbeert van mevrouw Pen uit Hilweg.
USCC komt uit de fokkerij van de heer Sent uit Netterden. En die kennen we nog als de fokker van het jaar. Ja, en dan komen de kroonwinners weer terug. In de De volgorde 138, 142, 140 en 139. Ja, en terwijl ze hier rustig rondstappen, wil ik even een aandacht voor het middagprogramma. Er zit hier een hele mooie rij mensen, maar die moeten allemaal straks uit de baan. En dan wil ik u verzoeken een bankje mee te nemen, zodat we zo snel mogelijk door kunnen gaan. U kunt hier op het gras gaan zitten met een bankje of daar ergens tussen, maar u moet uit deze baan. Ben je Corrie? De rubriek kroonmerries. Prachtige rubriek. 4 mooie 7-jarige kroonmerries. Die ook veel duurzaamheid nog tonen. Ook zich in de beweging heel erg goed lieten zien. Als 4e geplaatst hebben we nummer 139. Een hele langgelijnde merrie met veel front. Die een heel mooi lang kruis heeft. Toch goed droog is in het beenwerk. Een takmatige goede stap liet zien. En een draf met heel veel buiging in het achterbeen, die misschien iets opwaartser kan. Maar een hele goed bewaarde kroonmerrie. Deze merrie krijgt een eerste premie en krijgt een uitnodiging voor de centrale keuring. Dan is de spanning er nu wel wat af. Als 3e geplaatste nummer 140. Een hele rassige merrie met veel behang. Een heel sterk gebouwde merrie die een goede bovenlijn heeft. Ook correct beenwerk met hele royale hoeven. Een merrie met een hele ruime stap. Ook een krachtige draf met veel buiging in het achterbeen. En ook deze merrie krijgt een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. En als 2e geplaatst in de rubriek nummer 142. Een hele langgelijnde merrie, een hele jeugdige merrie nog. Die een hele lichte hoofd-halsaansluiting heeft. Hele mooie lange hals, goed schouder. In de bovenlijn misschien iets sterker kan. Maar beschikt over heel hard en correct beenwerk. Die ruim en actief stapt. Ook heel correct is in het voorbeen. Die een hele lenige en atletische draf laat zien, ook een opwaartse draf. En ook deze merrie krijgt een eerste premie en een uitnodiging. En op kop geplaatst is nummer 138, een merrie met veel
ras, ook correct gebouwd. Een hele sterke bovenlijn, die misschien wel iets hellend in het kruis is. Heeft heel hard en correct beenwerk. Heeft een correcte, actieve en ruime stap. Merrie met een hele opwaartse draf met heel veel kracht in het achterbeen. Ook heel veel buiging in het achterbeen. Kan in de draf ook goed schakelen. Deze merrie krijgt ook een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Eigenaren gefeliciteerd. Ja, en inderdaad, deze paarden krijgen wat ze verdienen. The result of the category number 10, the Crown Mares, 138 get the first premium and an invitation for the central keuring. 139 also a first premium and an invitation. 140 a first premium and an invitation. And 142 a first premium and an invitation.
nog 2 rondjes doen. En ik zou zeggen, Merle, als jij, dan kunnen zij volgen. Nou meneer, geef ze een applaus mee. Voorop Wolter 513. Gevolgd door Waander 512. En Friso 518, die gaat er al onder Laura Zwart. Ja, en hij gaat natuurlijk meedoen. Alwin 469. En een plaatje om te zien. Een plaatje in beweging. Geef een applaus mee, nou. 4 hengsten gefokt in ons fokgebied. Tenminste, zo zien ze eruit. Al is Alwin al een paar jaartjes ouder. Maar hij blijft meedoen, dames en heren. En ik wil nog 1 keer bij u vooruit. Geef een applaus mee. Voor hartelijk dank. Ook een speciale dank aan Stal de Nieuwe Heuvel, die met Alwin speciaal voor deze gelegenheid hier naartoe is gekomen. Jongens, hartelijk dank. Laura Zwart, hartelijk dank voor de presentatie van Friso. Blij dat die kon invallen. En kijk nog, daar gaat die Alwin. Hij blijft. En de reserve fokkers, hartelijk dank dat de hengsten hier mochten presenteren. Leuk dat dit allemaal nog even komt dit jaar. Gefeliciteerd met deze prachtige beesten. Dat was genieten. Maar we gaan nu weer met nog meer genieten van de beste die we hier al eerder op deze voorkant hebben gezien. En we beginnen dan met het kamp. En dan krijgen we de hele groep binnen. Dat is nummer. Nummer 79 even inhouden. We willen ze graag op catalogers volgorde. We willen nummer 9 graag op de tweede plek.
niet waar zijn, hè? Heb je een heel mooi Hengsveulen. En dan komt nummer 9, Tjonge van Vriesburg, de ring niet in. Ja, we moeten helaas even wachten op nummer 9. En dan heb je met nummer 9, Tjonge van Vriesburg, de stad op kop. Dat het niet jouw fout is. Ik had gezegd, je hebt een uur, dan werd het een half uur. Ja, en zet ze maar in beweging. 4 Hengsvulders hebben we terug. Voorop loopt catalogus nummer 5. Tienen. En jonge Epke uit de Wikkermodder. Mooi, ik moet het slaan. Geboortedatum 13 april van dit jaar. Catalogus nummer 9, Tjonge van Vriesburg. Geboren 8 mei van dit jaar. Dit is een jonge vonger uit de Johannes Merrie. Uit de Johannes Merrie. Dan hebben we nummer 79, Topper van Arebohoeve. Van 27 april. Van Beert Kevelle van Arend Zuidbuilen. En achteraan loopt nummer 85, Kesto van de Meijkade. Geboren op 25 juni, dat is een jonkie. Vader is Voeke 25, de moeder is Beert. Moeder is van Beert 411. Eigenaar Willem Lokhorst uit de NV.
blijft nummer 5 in de baan. Anderen mogen de baan even verlaten. Ja, en dan mag nummer 5 zich even opstellen voor de jury. Ja, en dan laten we zo een rondje draven. Nummer 5, Tiemen. Geboren 13 april dit jaar. Vader Epke, moeders vader is Bikke. Eigenaar mevrouw Astrid de Wit uit Kallenkoten. Dankjewel. We hebben nu binnen nummer 9. Ja, we hebben nummer 9 binnen. Jongen van Friesburg, geboren 8 mei. Het is een jonge vanger. We gaan nog niet draven, we gaan gewoon even hier opstellen bij de jury. Even opstellen graag. Ho maar. Even hier naar het midden. De jury wil hem graag maar even goed bekijken. De jonge Voller uit de Johannesmerrie. En eigenaren Bert Elzega en Aya Roos uit Nijholt-Paarden. Dus ook voor de volgende straks even een stap naar de jury. Daarna gaan we draven. Dankjewel.
Ja, en dan willen we nu graag binnen nummer 79. Ja, kom maar deze kant op. Even opstellen voor de jury. Nummer 79, Topper van Arebo Hoeven, geboren op 27 april. De vader is Beert en de moedersvader is Pelle 422. De eigenaar R. Arends uit Bijlen. Dankjewel. Ja, en dan krijgen we nu nummer 85. Dat is Chesto van de Meijkaarden. Geboren op 25 juni. De vader is Boeken 25 en de moeder is een Beertmerrie. Eigenaar de Blokhorst EDRV. Die is dan net zo eigenwijs als de baas, denk ik. Deze daarvoor is die wel veel knapper is dan de baas. Ja, het is natuurlijk een serieuze aangelegenheid, maar dat grapje af en toe. Een aantal mensen vinden dat niet lollig. Ja, en dan gaat die nummer 85, Chesto van de Meijkaarden.
Ja, en dat was nummer 4. Krijgen we ze alle 4 weer terug in de ring op catalogus volgorde. Nummer 85 even blijft staan. Dan krijgen we weer de nummer 5. Nummer 9. En nummer 79. En dan nummer 85. Zet ze maar in beweging. Blijf maar stappen, de jury die komt straks wel met een weloverwogen oordeel. Wie gaat hier de kampioen hengstspullen worden? De jury is eruit. We krijgen het oordeel en wordt uitgesproken door Willem Sonnema. Doet hij het? Ja. Ja, goedemiddag allemaal, geachte aanwezigen. We hebben gisteren en vandaag, we hebben gisteren 2 rubrieken hengstveulens gebeurd, vandaag hengstveulens. De kwaliteit was goed, tot echt goed. We hebben er een 4-tal terug laten komen. Het zijn natuurlijk allemaal eerste premiewaardige hengstenveulens. De ene heeft in type wat over, de andere heeft in beweging weer wat over. Er kan natuurlijk maar 1 kampioen zijn. Ik begin eerst bij de nummer 5. Heel mooi veulen. Iets naar voren gebouwd misschien, maar draaft wel mooi lastig en makkelijk. Dan begin ik bij nummer 79. Ook een heel mooi hengstveulen. Zou misschien in het hoofd iets meer expressie kunnen hebben, maar heel goed veulen, heel goed gedragen eraf. Dan blijven er nog 2 over. En daar is de kampioen bij. Dan begin ik nu met nummer 85. Ook een heel best hengstveulen, veel opzet. Mooi front ervoor, ruimt, draaft ook hartstikke mooi, ruim, veel houding. De kampioen vandaag wordt nummer 9. Een hengstveulen met veel opzet, veel front. Prachtige draf, mooi van achteren naar voren, veel afdruk, veel kracht. Nummer 9 is vandaag hengstkampioen. En dan wil ik graag de nummer 9 uitnodigen hier naar de tent toe. Ja, dat kan me volledig aansluiten bij de woorden van de heer Sonnema. 4 geweldig mooie veulens. Maar ja, dan kan er maar 1 de kampioen worden. En dat is dan nummer 9. Kijk, ik heb vorige keer al eens een keer gevraagd aan Anja Roos van hoe doe je dat toch een kampioen voor? Ga ik niet meer doen. Maar het is het potverdorie weer gelukt. En nou, kijk hem aan, het is echt een zeer luxe, goed bewegend hengstveulen. Een veulen van een 8 mei. De vader Vonger 478. De moedersvader Johannes 484. En de trotse fokkers Bert Elsinga en Anja Roos.
Natuurlijk een mooi plaatje. Felicitaties van de jury. En daarna laten we hem nog één keer een rondje lopen. En dan hoop ik dat dit tussen de hengst of de merrievullers klaar staan. Ja, Agen, zet ze nog maar een keer in beweging. Dan is het jongen van Vriesburg. 100 keer Hannes. Gevolgd in Nijenholpaden door Bert Elzinga en Anja Roos. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dan gaan we verder met de volgende rubriek. Het kampioenschap Merrieveulens. Nou, we krijgen een viertal in de baan. Ja, dan willen we graag de Merrievullers winnen. Nummer 27, 38, 93 en 104. Ja, komt u maar de ring in. We gaan nummer 27 op kop. We wachten nog op nummer 27, Teske van de Hoonzoon van Jan van Weperen en Roosterwolde. Ik hoor dat die ook niet komt. Dan gaan we rondstappen met deze drie prachtige Merrieveulens. Op kop hebben we dat nummer op 38. Elisabeth van Vriesburg, geboren op 9 mei. De vader is Boets 516 en de moedersvader is Tjalbert 64. Gevolgd door Bert Elzinga en Anja Roos uit Nijlpaarden. Dan heb ik dat meer gehoord. Daarna krijgen we nummer 93,
Vera van het Spoekeland, geboren 6 april. De vader is Waander, die is zojuist door de Waander is gegaan hier. En moeders vader is Jesse 433. Eigenaar de heer Steeslot uit Noordwolde. En de derde die we zien gaan is nummer 104. Tilda van de Paardenweide, geboren op 29 juni. De vader is Ime 507 en moeders vader is Heidse 425. En de eigenaar Jan Benning uit Darp. Ja, er staat de nummer 38 kop en de andere 2 mogen de baan weer even verlaten. Ja, en dan gaan ze even af. Elisabeth van Vriesburg, geboren 9 mei. Vader Boets, moeders vader Tjalbert. Dankjewel. We hebben nu binnen nummer 93. Nummer 93 is Vera van het Spoekeland. Geboren op 6 april. De vader is Waander 512, moeders vader Jesse 433. Eigenaar de heer Steeslot uit Noordwolde.
En ook deze gaat een rondje in draf. Dankjewel. Nog 1 te gaan. Dan komt nu bij de nummer 104. En nummer 104 is Tilda van de Paardenweide, geboren op 29 juni. Haar vader is Ime 507 en moeders vader is Heidse 425. En eigenaar Jan Benning uit Darp. Een heel jong beestje, nog geen 2 maanden oud, maar die mag zich wel presenteren hier in de hoofdring. En ook zij gaan in draf. Dankjewel. Bij zo'n klein jonkie, dan moet je je bewijzen tegenover je collega's die een keer zo oud zijn. Maar ze deed het met verve. Dan krijgen ze alle 3 weer binnen. Ja, en dan gaan ze alle 3 weer een stap verder. Tenminste. Dan gaan ze op kop, 38, Elisabeth van Vriesburg. Voor 9 mei. Vader is Boets, moeders vader Chalbert. Dan hebben we 93,
Vera van der Spoekeland, geboren 6 april. Vader is Wander, moeders vader Jesse. Eigen is C. Slot Noordwolde. En achteraan het jonkie, nummer 104, Tilda van de Paardenweide, geboren 29 juni. Vader is Ibe, moeders vader Heitse en eigenaar Jan Benning uit Darp. En we gaan het oordeel horen van de jury. Ja, dames en heren, we hebben met z'n vijven hier even goed naar gekeken. Dit is allemaal millimeterwerk natuurlijk. De ene is in de beweging weer wat beter, zoals Padel zei, de andere heeft in bouw weer wat over. We hebben nu uit 3 merrieveulens moeten kiezen. We hebben nu gekozen als kampioen nummer 93. Nummer 93, kom even deze kant op. Allemaal heel mooie veulens, maar ook, ja, hier kan er maar één de beste zijn. En het is in dit geval nummer 93, Vera van het Spoekeland. Geboren op 6 april. De vader is Wander 512. Nou, nu ziet het wat als Wander vererft. De moedersvader is Jesse en eigenaar C. Slot uit Noordwolde. En meestal komt de eigenaar er wel even bij. Ja, het duurt even, maar het komt echt. Met de felicitaties van de jury. Allemaal een lovend commentaar. En ik zou zeggen, Martine, zet ze nog maar een rondje in beweging. En geef dus een applaus mee. Vera van het Spoekeland, Wanderke Jesse en eigenaren, de heer en mevrouw Slot uit Noordwolde. Ja, er staat nu op het programma het kampioenschap en de Centrum. Ja, jury bedankt. Geweldig gedaan. 2 dagen hebben we mogen genieten van jullie kennis en kunde. We hopen jullie binnenkort weer te zien op de andere keuringsvelden.
Maar we hebben helaas geen kampioenschap Enters en Twentes. Hebben we nu de volgende rubriek. Iets wat we eigenlijk al jaren eerder hadden moeten doen. Wij doen het al een paar jaar. En dat is de jonge fokker van het jaar kiezen. Wie de jeugd heeft in de toekomst. En we denken dat we weer een gevonden hebben voor de toekomst. In dit geval gaat het om de jonge fokker 2022. Dat is de fokker van het Veulen Twirre. Een jouwe keer Hulderik. Ja, weliswaar een tweede premie, maar wel met de hoogste punten. En die is gefokt door de familie Veenstra uit Nijenbekoop. Komt u alsjeblieft hierheen. Nou hoor ik iedereen zeggen, hij ziet er wel oud uit voor een jonge fokker. Hoe durven ze? Maar hij gaat echt nog goed mee voor jonge fokker. Fokker van Twirre. En het is natuurlijk altijd de uitdaging als je jonge fokker bent van het jaar, dat je dat volgend jaar nog een keer presteert. Dan uiteraard gaan we volgend jaar weer voor de jonge fokker van het jaar 2023. Ik zou zeggen van harte gefeliciteerd, doe je best en volgend jaar zien we je hopelijk weer terug. Oké. En normaal doet ook zo'n jonge fokker een ereronde. Dan ga Johanna wel afleiden. Maar even een ererondje, hè, bij het publiek langs. Oost-Indisch doop. Ja hoor, hij gaat het doen. Halve baan is stap dan inderdaad, ja hoor. Ja, uitgang vrij, hij komt eraan. En het is voor rood 296. Rood 296. Hij staat genoteerd, als u het nooitje vindt, kom hierheen. En anders staat de uitslag straks ook op de site van de fokvereniging. En die blijven daar geloof ik iets van 2 maanden staan. Rood 296. Gaan we door naar de 4e prijs.
Dat is 50 kilo Dommelse watermolen Paardenbrok, beschikbaar gesteld door Herder Agro uit Meijerwoude. En dat is groen 456. 456, groen. 50 kilo Dommelse watermolen Paardenbrok was dat. Gaan we door naar de derde prijs. Ook niet mis. 3 weken keurig klaarmaken door Stal de Mersken. En zeggen, je krijgt je prijs alleen maar ruim hier komt halen. Ja, de derde prijs gaan we voor. Hebben we die al getrokken? Dat is 3 weken keurig klaarmaken door Stal de Mersken. Ik zal je vertellen, die kunnen er wat van. En dat is voor groen 439. Groen 439. Heb je zo'n heel mooi paard, krijg je nog een hele mooie prijs. Gaan we voor de tweede prijs. Drie weken keurig klaarmaken, Stal de Mersken, was op lot groen 439. Groen 439. Gaan we door naar de tweede prijs, een halve dekking van Stal Henswoude. Het is in ieder geval een rode 903. 903. En dan de hoofdprijs. Een gratis dekking bij dekstation Visser en Veuring in Drachten. En die zal Corrie Terpstra trekken, dat is altijd eerlijk. Dat is rood 205. Rood 205. Een gratis dekking bij dekstation Veuring Visser. Waander, Wolter, u mag kiezen. De uitslag komt te staan op de site van de Fokvereniging en die blijft daar 2 maanden staan. Binnen die tijd moet u toch wel even uw prijs ophalen. Gaan we nu verder met wat ik altijd een van de hoogtepunten vind van de Hoekselvolkdag. Het kampioenschap driejarigen. Daarvoor verwachten we winnen nummer 112, 123, 127 en 133. Dezelfde procedure bij de veulens. We komen gezamenlijk in stap binnen, doen een rondje. En daarna stelde ze het eerste zich bij de jury op.
Als eerste hebben we 112, Koosje van de Kadijk, geboren 17 april 2019. De vader is Bartele 472 en moedersvader is Jasper 366. Eigenaar Hadeboer Sint-Johannesgaan. Als tweede loopt de nummer 123, Koreaanse dame. Geboren 5 mei 2019. De vader is Marcus 491 en moedersvader is Biemer 461. Kok of de eigenaar is Rolf Martens uit Uffelte. Dan krijgen we nummer 127, Jenneke van Dulven. Geboren 11 mei 2019. Vader Tiede 501. Moedersvader Tjalke 397. Eigenaar mevrouw WPH van Tilburg uit Wijk en Aalburg. En op de vierde plaats loopt nummer 133. Joliese Bitter van Vriesburg. Geboren 26 februari 2019. De vader is Ulberaan 502. Moedersvader Tjalbert 64. En eigenaar Bert en LZK en Aya Roos uit Nijholt-Paden. Ja, en dan mag nummer 112 deze kant op komen. ...112, Koosje van de Kadijk. Vader Bartele, moedersvader Jasper. Eigenaar Hadeboer Sint-Johannesgaan. Dankjewel. We mogen nu binnenkrijgen nummer 123. En 123 is Koreaanse dame. Geboren 5 mei 2019. De vader is Marcus 491. Moedersvader Wiemer 461. Eigenaar Roelof Martens, Uffelte. Dan stappen we even richting de ingang en daarna de volle ronde in draf.
123 Koreaanse dame van Roland Martens uit Uffelte. Ja, en dan krijgen we nummer 127. Jenneke van Dulven, geboren 11 mei 2019. De vader is Tiede 501 en moedersvader is Tjalke 397. Eigenaar mevrouw WPA van Tilburg uit Wijk en Aalburg. Nummer 127, Jenneke van Dulven, Tiedema Tjalke. Dankjewel. En dan krijgen we de laatste van deze groep, nummer 133. Joliese Bitte van Vriesburg, geboren op 26 februari 2019. De vader is Ulbrand 502 en moedersvader is Kjalbert 64. Fokkers, Bert Elzega en Aya Roos uit Nijen-Ontpade. Nummer 133, Joliese Bitte van Vriesburg. Ulbrand en Kjalbert. Dankjewel. En dan willen we z'n alle vier weer terug.
4 paarden, we houden er 2 over. En dat zijn dan de kampioen en de reservekampioen. Ik weet niet wie het worden, maar... Sorry. Mooie 3-jarige paarden terug in deze ring. Allemaal eerste premie gekregen vanmorgen. Ook allemaal heel sterk bewegende paarden die heel goed in het rastype staan. We hebben als reservekampioen gekozen nummer 112. Een merrie die een hele constante prestatie laat zien, die een hele goede stap heeft. Ook een hele takmatige stap, dat in elke presentatie weer toont. Ook een hele opwaartse en krachtige draf. Dus een hele mooie reservekampioen. En dan is kampioen geworden van de 3-jarigen nummer 127. Heel veel ras, een hele sterke draf, hele sterke opwaartse draf. Dus een terechte kampioen van deze 3-jarigen. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel voor dit mooie commentaar, Corrie. Het is voor mij altijd lastig. Ik denk van, nou, wat gaat het nu worden, wat gaat het niet worden. Maar jullie komen er altijd uit. En ik denk dat niemand hier iets aan af kan doen. 2 schitterende paarden. De reservekampioen is de nummer 112, Koosje van de Kadik. En de kampioen, de nummer 127, Jenneke van Dulven. En dan eerst alle plichtplegingen weer. De linten. De reservekampioen 100 Koosje van de Kadijk. Geboren op 17 april 2019. Een jonge Bartelen uit een Jaspermoeder. Eigenaar de Haarboer uit Sint-Johannesgaard. En dan de kampioen, de nummer 127, een hele mooie merrie, Jenneke van Dulven, geboren 11 mei 2019. De vader is Tiede 501, de moedersvader was Tjalke 397. Eigenaar mevrouw W.P.A. van Tilburg moet ik zeggen, uit Wijk en Aalburg. Met de felicitaties van de jury. Eigenaar gefeliciteerd met deze 2 prachtige paarden. Eigenaar even een beetje aan de kant gaan. En dan gaan we ze 1 rondje in beweging zetten en ze zien ze straks weer terug voor het algemeen kampioenschap.
het kampioenschap van de 4 jaar en oudere mensen. Ja, ik heb ze weer op een rijtje. Nummer 59, 60, 62, 64, 73, 70, 138 en 142. Een mooie grote groep. Ik zou zeggen, kom maar naar binnen. Het voet is lopen op nummer 59, Foekje Vrouwtje, geboren op 29 mei 2017. De vader is Velle 422, moeders vader is Jacob 302, fokkereigenaar J.G. van der Linden te Wispel. Daarna op nummer 60, Ilana Jeden, geboren 20 januari 2018. De vader is Mees 497, moeders vader onder 376, eigenaar Stal Jeden uit Vledder. Dan krijgen we nummer 62, Ina van der Kadijk, geboren 19 april 2018. De vader is Homer 493, moedersvader Maurits 437, eigenaar Hardemoer Sint-Johannesgaard. Dan krijgen we nummer 64, Hendrik J.D., geboren 14 mei 2018. De vader is Johannes 484, moedersvader Jerke 434, eigenaar de heer Driesen uit Heerenveen. Dan krijgen we nummer 73, Warber, geboortedatum 23 april 2015. De vader is Bartelen 472, moedersvader Dries 421, eigenaar Dominicus de Vries uit Steggera. Dan hebben we catalogus nummer 70, Theodora 2, geboren 28 maart 2014. De vader is Wikkel 74, moedersvader onder 376, eigenaar A.J.H. Halman uit Luijenwet. Dan krijgen we 138. Wietske van Hendriksien, 22 februari 2015. De vader is Battelen 472, moedersvader Abel 357, eigenaar H. Akkerman de Rotsterhouwen. En als laatste loopt daar 142, Jerzy C., geboren 15 juni 2015. De vader is Hessel 480, moedersvader Beert 411 en de eigenaar mevrouw Pen uit Heelweg. En mag nummer 59 is zo'n opstelling hier voor de jury. Voor de jury staat nummer 59, Koekje Vrouwtje, jonge Velle uit een Jacob Moeder, gefokt en in eigendom van Gertjan van der Linden uit Ter Wispel.
Dankjewel. Gaan we door met nummer 60. Nummer 60 is Ilana Jede, geboren 20 januari 2018. De vader is Mees 497, moedersvader Onne 376. Eigenaar Stal Jede uit Vledder. Dankjewel. Maar nu de opwachting wordt gemaakt door nummer 62. Nummer 62 is Ina van der Kadek, geboren op 19 april 2018. De vader is Olmer 493, moedersvader Maurits 437, eigenaar Hadeboer Sint-Johannesgaard. Jaren. Omhoog. Omhoog, hè? Zo ja. Rond erop, hè?
En dan krijgen we nu binnen nummer 64. Nummer 64 is Hendrik J.D., geboren 14 mei 2018. De vader is Johannes 484, moedersvader Jerke 434, eigenaar de heer Driesen uit Heerenveen. Ja, nou die Hendrik J.D., Johannes Jerke van de heer Driesen uit Heerenveen. Dankjewel. Dan we op nummer 73. Nummer 73 is Barber. Barber is geboren op 23 april 2015. De vader is Bartele 472. Moedersvader Dries 421. Eigenaar Dominicus de Vries. Ja, dat klopt. Ik heb zo'n beetje verkeerd op mijn papier staan. Het is natuurlijk niet 73, maar nummer 70. 70 is Theodor P. Geboren 28 maart 2014. Vader is Bikkel 74. Moedersvader Onne 376. Eigenaar A.J.H. Halman uit Luijenwet. Dankjewel. En dan krijgen we nu wel nummer 73. 73 Barber. Geboren 23 april 2015. Vader Bartele 472. Moedersvader Dries 421. Eigenaar Dominicus de Vries uit Steggerda.
Dankjewel. Dan gaan we over naar nummer 138. Nummer 138, Wietske van Hendriksien, geboren 22 februari 2015. Vader is Bartelen 472, moedersvader Adel 357. Eigenaar Haan Akkerman, Rotsterholen. Dankjewel. Nog 1 te gaan. Nummer 142. Nummer 142 is Jersey C. Geboren 15 juni 2015. De vader is Hessel 84. Moedersvader Beert 411. In eigendom van mevrouw Pen uit Heelweg. Nummer 142, Jersey C. Hessel Keerbeert. Dankjewel. We willen allemaal graag weer terug in de ring op catalogus volgorde.
Dan wil ik u even meedelen een paar sponsors. De Algemeen Fokdagkampioen wordt gesponsord door Makelaardij de Linde. De Lindemakelaar is opgericht in 1982 en per 1 januari 2020 heeft Annemiek Elsegaardis de Lindemakelaars voortgezet. Voor alle aankopen en verkopen kunt u daar keurig terug. De reservekampioen, dat wordt de DK aangeboden door Kona aanhangwagens en trailers. En Kona die produceert van alles. Aanhangwagens, skippers, motortrailers, verkoopwagens, machinetransporters, plateauwagens. Van alles kunt u bij hun terecht. Bij het einde van de sweeper met de slag. Dus de slag nog wel aan. Acht heel kwaliteitsvolle paarden. En daar moet je dan als jury de kampioen en de reservekampioen uithalen. En ik geloof dat ze eruit zijn. En het verlossende woord zal gaan komen van Corrie Terpstra. Ja, kampioenschap van de oudere merries. Hele kwaliteitsvolle merries terug in deze groep. Die ook allemaal een goede beweging hebben laten zien. Allemaal merries met een goed rastype. Fijne paarden om te jureren. Ook wel moeilijk om een keuze uit te maken. Maar we hebben als reservekampioen gekozen nummer 73. Een merrie met heel veel luxe, veel ras, heel sierlijk belijnd, die een hele sterke beweging laat zien. Dat is een hele mooie reservekampioen. En dan hebben we als kampioen van de oudere merries gekozen voor nummer 138. Een merrie met een hele goede, constante start, een hele mooie vachtmatig en ruim en een hele sterke opwaartse draf. Dus reservekampioen nummer 138. Eigenaar gefeliciteerd. Ja, reservekampioen nummer 73, Warmer, de jonge Bartelijk Idries van Dominicus de Vries uit Steggera. En de kampioen
nummer 138, Wietske van Hendriksien. Hele mooie merrie geworden op 22 februari 2015, jonge Bartelijk in Adel. Van de heer Akkerman uit Rotsterhouwen. Dominicus EV Galop. Ja, twee heel mooie paarden. Kenmerken, dat zijn allebei Barteles. De reservekampioen Waardenburg van Dominicus de Vries. En de kampioen Wietske van Hendriksien van Hendrik Akman uit de Rotsterhouwen. Aha. Wat kan je hier? Ja, mooi. Ja, en deze paarden zien we zo meteen direct weer terug in het algemeen kampioenschap. Maar eerst een ereronde voor deze twee toppaarden. Ik zou zeggen, Jan, ik zet ze maar in beweging. Op kop 138 Wietske van Hendriksien van de heer Akkerman uit Rotsterhouwen. En daarna Barber van Dominicus de Vries uit Steggelaar. Mooie kampioen, het gewoon met je werk, hè? Ja, en dan langzaam maar zeker lopen we naar de ontknoping van deze voorkant. We krijgen 4 merries in de baan terug. Dat zijn de nummers 112, 127, nummer 73 en nummer 138. En namens de stamhoek hebben we hier vanmiddag present een man die al jaren alles voor de stamhoek heeft gedaan. Sietse de Boer, altijd aanwezig op het kantoor.
nu wat minder, maar nog steeds altijd bereid om voor het stamboek de plichtplegingen voor zich te nemen. En wij zijn er hier wel klaar voor. Wat mij betreft kunnen ze binnenkomen. Laten we maar op catalogus volgorde doen. Dan krijgen we eerst de binnen nummer 3. Nummer 73 krijgen we daarna 112, 127 en dan 138. Ja, hier lopen alle vier. Nummer 73 Warnemer. De vaderlijke Dries van Dominicus de Vries uit Steggelen. Dan hebben we de nummer 112, Koosje van de Kadek. De vaderlijke Jasper van Hadeboer uit Sint-Johannesha. De nummer 127, Jenneke van Dulven. De vierde Kitschalke van mevrouw van Tilburg uit Wijk en Aalburg. En dan als laatste nummer 138, Wietske van Hendriksien. Het makkelijke in adel van Henrik Akkerman uit Rotsterhouwen. Ja, en er staat dus nog 1 keer op voor de jury. De 73, Barber. De makkelijke heer Dries. Doorlopen! Dankjewel. Dan ga je wel 112. Koosje van de Kadik. De onpattelijke Jasper van Hadeboer uit Sint-Johannesha.
Dankjewel. Dan gaan we door met nummer 127. Jenneke van Dulven, de Tierik in Schalke, van mevrouw van Tilburg, uit Wijk en Aalburg. Dankjewel. Dan heen te gaan. Nummer 138. Het fietsje van Hendriksien. De Bartele keer Adel van Akkerman uit de Rotsterholen. Ja, dankjewel. Nu willen we ze alle vier weer terug in de baan. En ik voel het, de spanning loopt op. Niet alleen bij de eigenaren. En als het goed is gaan we hier straks 1 kampioen uithalen. Ja, hoe verder je komt, hoe kleiner de verschillen. En de kleine nuances gaan ze nu straks het verschil maken. Wie gaat hier met het kampioensport naar huis?
Ja, en het verlossende woord gaat zo gesproken worden door het voorzitter van de jury, Corrie Terpstra. Ja, dankjewel. Voordat ik de kampioen en de reservekampioen ga bekendmaken, dan wil ik eerst de vakvereniging het Friese Paard Wolvenga bedanken voor de gastvrijheid en de hele fijne keuring die we hier hebben gehad. Zowel op vrijdag als op zaterdag. Ik heb zelf bij de driejarigen gestaan. We hebben een hele mooie, goede groep driejarigen gezien met veel kwaliteit. Dan gaan we nu over tot de kampioenskeuring. Paarden die aan elkaar gewaagd zijn. We kunnen zien dat het voor de meesten toch een hele lange dag is geweest waarbij ze zich wilden moeten presenteren. Maar we hebben als reservekampioen een merrie gekozen met heel veel rasuitstraling, goede stap en een hele sterke draf. En als reservekampioen is geworden nummer 127. Dan gaan we nu over naar de kampioen. Een merrie die zich heel constant heeft laten zien met een hele goede, ruime stap. Ook een hele sterke draf met een heel functioneel en goed achterbeengebruik. De kampioen van de Fokdag in Wolvenga 2022 is nummer 138. En gefeliciteerd. Ja, dan moet je met twee paarden moet je helaas de baan verlaten. Twee hele kwaliteitvolle paarden, maar er zijn er maar twee die overblijven in de ring. En dat zijn de kampioen en de reservekampioen. De reservekampioen nummer 127, Jenneke van Dulven. De tiende Keertjalke van mevrouw van Tilburg uit Wijk en Aalburg. En dan de kampioen, nummer 138, Wietske van Hendriksien. De Bartele Keeradel van Hendrik Akkerman uit Rotsterholen. Ja, de felicitaties van de jury. En hier doen we het voor natuurlijk als aperiode van deze vandaag een hele glas champagne op de kampioen en de reservekampioen. En dan wil ik u allemaal gaan vragen om te gaan staan. Oh, hier gaat nog het een en ander even mis. Zonde. En dan wil ik nu zo langzamerhand. De laatste glazen moeten nog even uitgedeeld worden.
hebben de foto nog. Wat er ook gebeurt. En dan allemaal hier aanwezig. Wil ik applaus hebben, proost van alle kampioenen en dergelijke die we gehad hebben dit jaar. En dan wordt het nu tijd voor het volkslied. Ik wil u alle vragen gaan staan. Dames en heren, dit was de fokdag, de 70ste fokdag van het Friese Paard Wolverga en omstreken. En we gaan afsluiten met een daverende ereronde voor onze kampioen en de reservekampioen. Ik zou zeggen, Tjalling, zet ze in beweging. En geef een applaus mee, dames en heren. De kampioen en de reservekampioen van de fokdag van Wolverga van 2022.